Ja, we kunnen ontgers wel zien dat je maar ons kof net west had. Nee, nou ja, we komen hier nog wel, maar we zijn net, ik op een oordenskip moet werk, maar het is een beetje spreekwoordelijk voor de situatie waar we in verkeren, ja. Het hemelveertweekend zwaar het altijd van grote drokte bij de Brune Vloot. Maar dit hier liggen de skippen stil. En weer opstarten in de oordelmeter-economie wordt dreig. Nou, dat is heel moeilijk in te vullen, maar dat verneem ik bij orenbranches allereerst. Van iedereen zet wel strepen en plakt wel ergens plakkertjes, maar hoe dat precies zit. Maar dat is bij ons heel moeilijk te realiseren en in ieder geval al net voor de groepen. De Brune Vloot draait voor een grut pad op grote groepen zoals bijgelijk squallen of bedroomsreisjes. Die willen nou massaal oors zijn en de skippers komen daar toch in financiële nood en geen mogelijk zelfs failliet. En dat zou betekenen kennen dat gewoon skippen op de sloop te landen komen. Ook de gemeente Haas maakt het hem zwargen, want als skippers failliet gaan, dan verdwijnen ook de skippen uit de haven. Wij hebben hier zo'n 80 vaste liggers. Als je kijkt wat die uitgeven, dan is dat zo jaarlijks zo rond de 11 miljoen. Maar je hebt natuurlijk ook nog het verhaal dat het varend erfgoed is. En dat het prachtig eruit ziet voor onze havens. En als de skippen verdwijnen, kost het dat Haas toeristen, zei is de verwachting. Te keren mij de oren grote haven plakken met het charterveert wil Haas een brief sturen naar het kabinet om omtinken te vregen van de problemen. De skippers zelfs binnen een petitie starten voor een neetfonds. Al gaat dat ietsje in haar eigen principes. Wij hebben ons nooit wollen van jou iets maar een poedield. Want wij zijn de grootste historische vloot in de wereld. Nergens is zoiets. En dit is alle hier op eigen initiatief, op commerciële basis, dus zonder subsidie, is dit ter stand komen. Dus ons viel het voor ons heel vreemd om yield te vregen, hè? Maar het is nou echt noodzaak. De petitie had in 1 tijd al meer dan 3000 handtekens binnenhellen.